Ja, nou lees ik zelf wel een heel soort, maar ook ik heel eerlijk wezen dit boek. En het schijnt ook griezelig populair te wezen. Er binnen de romans van Sissy van Marksveld. Die binnen mij volslijn onbekend. En toch hebben miljoen famkes de romans lezen. En die ben er helemaal in voortdreemd. Nou, 100 jaar na haar eerste boek schreef Monica Soeting een biografie. Over de vrouw die dit al in maken heeft. Een Friesinne dus. Nou, de boeken op tafel... Karen, die ben al hier vandaag. Ja, die ben van mij. En de hest loopt dus nog 2-3 dozen, hè? Ja. Dit is ook vandaag met was mijn naam. Hey, en ja, omschreeuwt het als bakvisromans. Ben je geworden, hè? Maar ja, zei je dat gewoon. Ben dit bakvisromans van vroeger? Ja, bakvissen, dat ben puberfamkes van vroeger. Zo nemen ze die vroeger. En als ik nou zeg bakvis, dan weet ik net dat... nou, die ben er vast nog. Ja, maar ja, zo neemt ze het. En dat zijn boeken die speciaal voor famkes kreun en net al je lieke romantisch. Dat zoals misschien verwacht je. Maar vooral ik boeken over famkes die het een beetje jongensachtig binnen, die het al je avonturen beleven. Ja. Dat is dit onder hè? De HBS-tijd van Joop ter Heul. En ik dacht, Joop, ik snap er helemaal niks van. Het is een famke. Ken je Joze? Ik ken ze ook niet. Nee. Gaat de wereld over. Maar dat zijn dus echt populaire famkesboekjes. Ja, dit is het allerpopulairste boek van Sissy van Marksveld. En de Grijze Golf kent het natuurlijk wel. De Grijze Golf, hè? Die de Azenvoort binnen. Klanten kennen het. Ja, die hebben die maak je dus al in mooi verhuizen naar het in het oren verzwaringstroes. Nee, u heeft zich daarin gespecialiseerd, hè? En ik, Karen die zei van, het is mijn eigen fascinatie, wie dat. Wat voor fascinatie had u eigenlijk voor haar? Nou, ze was een hele populaire schrijfster en het wordt nog steeds gelezen, haar werk. En het vreemde was dat er nog nooit een biografie van was verschenen. Dus dat vond ik heel merkwaardig. En daarom dacht ik wil dit gewoon doen. Ja, en wat is de Friese link? Want, ze is geboren in Oranjewoud. En daar heeft ze ook gewoond tot ongeveer de 18e. Toen is ze naar Engeland gegaan en toen even weer in Friesland geweest en toen is ze naar Amsterdam gegaan. Maar haar vader was hoofdonderwijzer in Oranjewoud. Ja, en dan hebben we het over 18... Nou, ze is geboren 1889. Ze is in 1908 naar Engeland gegaan. Dus daarvoor zat ze op de HBS van Heerenveen. En ze is omstreeks 1913 naar Amsterdam gegaan, die tijd moet je denken. Ze is gestorven in 1948, niet heel oud geworden. Maar de meeste tijd heeft ze wel in Amsterdam doorgebracht. Ja, nou, en een mooi leven heeft zij leidt. Ze had een heel soort skreun, heel soort boeken. Heel veel gezien, in een moeilijke periode van de Eerste Wereldoorlog en naar de Tweede Wereldoorlog. En Karen, daar kwam ze er uiteindelijk achterheen dat ze Friesinne wie. En dat heeft hij op 15-jarige leeftijd het zet om een scriptie te schrijven. Ja, ik lees die boeken. Ik denk, Joop ter Heul vond het allermooiste. En toen lees ik op de achterkant Setske de Haan uit Oranjewoud. En toen heb ik al die boeken gespart. Dat is haar echte naam, ja. Sissy van Marksveld is een pseudoniem. En dus toen ik dat lees, toch heb ik, ik onderzoek die krantenknipsels in die tijd. Het is al heel lang lien, ik weer section en meer dan 30 jaar lien. Ja. Maar die scriptie heb ik nog en ik ben altijd die boeken lezen bleun en ik heb die betierde drukken al je sparren. En ik heb Monica Jerelien kennenleerd, doet ik mijn radiodocumentaire dwande weer. En nou die biografie Kleer is, wil ik een televisieprogramma over haar meisje. Maar goed, dat maakt nog. Ja, maar dus het is zelfs nog in het dankwoord, hè, staat Karen. Hey, zullen we even zien naar je reportage? Die is toch Sonny Lien Makkers, hè? Ja, was dat zelf even introduceren? Ja, dat wie in de bibliotheek van het Heerenveen. Monica wie kreeg begon met haar research naar Sissy van Marksveld. En ze vertelde de lezeressen van Heerenveen over Sissy van Marksveld. Oké, kun je maar eens zien. Ik vind het altijd erg fijn om weer in Friesland te zijn. En natuurlijk altijd heel erg fijn om over Sissy van Marksveld te praten. Ben jij een groot fan van Sissy van Marksveld? Geweldig, ja. Ik vond die wereld, dat vond ik heel erg interessant. Die wereld waarin zij leefde. Ja. Joop ter Heul. Ja, dat is echt de leukste. De vrolijkheid, denk ik. En wat wij toen humor vonden. En wat die famkes al je dienen. En maar elkaar iets geven. Dat is leuk. Ja, omdat het net zo braaf weer, denk ik. Ja, ik mocht ze van mijn hart niet lezen. Ze kwamen nu ze door net in. Ik moest ze stiekem lezen. Ze wint de wereld. Wij zijn heel geïnformeerd dus. En dat zijn wereldse boeken. Dat zijn famkes die er alleen nog maar belang hebben bij Huppel de Pup. Maar net die tochten het najoerde dingen en die wereld. Ja, dat is zo leuk. En ja, op zo'n manier dat je er helemaal in leven kist. Het is gewoon prachtige boeken in het. Ik vind het super. En ben je net ouderwets intussen? Ik denk het net. Nee, ik denk wel dat toch wel, er komen toch wel weer hele soort dingen in van deze tijd. Maar ja, het gaat gewoon mooi.
Ben je nou nog fan of alleen nog vroeger als jong famke? Nee, nu ook nog. Ik herlees het nog altijd. Ja, tot mijn schande moet ik bekennen. Hoe staat dat jouw schande? Nou, sommige mensen vinden dat heel erg dom, hoor, dat je dat nu nog leest. Is dat dom, dat je dat nu nog leest? Nee, of doet het ook nog veel? Niet. Ja, nee, het is absoluut niet dom. Het is inderdaad, zoals iedereen zegt, heel erg geestig. Joop heeft enorm veel zelfspot. En dat relativeert ook alles. Dus wat dat betreft, het zit goed in elkaar. En het eerste deel is al in 1919 verschenen. Ja, het is 100 jaar oud bijna. Het is bijna 100 jaar oud. En het geeft dus, zoals men net zegt, ook een mooi tijdsbeeld. En wat inderdaad de allerleukste is dat Joop een rebel is. Ze is ook heel moedig. Dus wat dat betreft, ze werd door veel meisjes als een soort voorbeeld gelezen. En zo kan je er nog steeds zien. Ja, maar ik Trodij dus, Karen? Ja, zeker. Iets letter vanzelfs, hè? Dan zitten we in... Ja, nee, maar ik vond Joop ter heel geweldig. Zij dwarde alles, het wie een stoer famke. Maar vooral de manier van schreeuwen van Sissy van Marksveld vond ik heel humoristisch. Dat is echt iets van... ik moest er altijd samen leiden. En ik al hier het boek al 4 keer lezen. En had ik me dan eens een beetje, net zo fleurig viel of zo, dan dacht ik wil even Joop ter heel wel lezen. Ja. Maar kun je toch een scène pakken bijvoorbeeld? Uit dat boek? Ja, uit een boek of een verhaal wat je dan altijd wist. Hoe is het in het vat lezen? Okay, Nou ja, Joop heeft een oudere zus, dat is Julie. En die krijgt verkering met een natuurkundeleraar van Joop. Nou, dat is natuurlijk het ergste wat die oorkomen kan als famke van 13, 14 jaar. En die man die komt dan ik bij hun thuis. En die houdt zich de hele tijd van de gek. En hoe ze daarover schreeuwt, ik moest er altijd zo vreselijk om leiden. Ja. Dus vooral het eerste deel, de HBS-tijd, waarin ze alle jaren kattenkweer uithellen, dat is het allergrappigste. Ja. En wat ik ook interessant vind, het is eigenlijk gewoon een dorpsmeisje uit Oranjewoud. Wordt ontzettend veel gelezen. Is echt een groot schrijver uiteindelijk. Ja, maar ik ken haar niet. Ja, dat vind ik ook fascinerend. Precies, en daarom wou ik die biografie schrijven. Nou, dat veel mensen die niet meer kennen, terwijl ze zoveel geschreven heeft en zo populair was. En het is ook interessant om te zien hoe zij zich vanuit een kleine gemeente, moet ik maar zeggen, heeft ontwikkeld tot bijna internationaal schrijfster, want ze wordt genoemd in het dagboek van Anne Frank. Ja, klopt. En daar komt ze in voor. Het dagboek van Joop ter Heul heeft ook model gestaan voor haar dagboek. Dus eigenlijk is ze internationaal beroemd geworden. En heeft ze zelf ook nog wat ontdekt verder? Nou, ten eerste dat ze dus veel meer geschreven heeft dan ik dacht. Ook heel veel verhalen. Ze heeft ook veel voor volwassenen geschreven. Wat ik heel bijzonder was, is dat ze lange tijd kostwinster is geweest voor haar gezin. Wat ik heel interessant vond, is dat ze zich in het openbaar heel bescheiden voordeed. En deed alsof dat schrijven er maar een beetje bij deed. En dat was allemaal niet zo belangrijk. Ze zegt zelfs een paar keer, ik kan helemaal geen roman schrijven. Dat ben ik helemaal niet. En wat natuurlijk kletskoek is, want ze, zoals ik al zei, ze was kostwinster en ze schreef ontzettend veel. Maar goed. Ze haalde haar eigenlijk zichzelf een beetje naar beneden. Ze haalde zichzelf naar beneden en de achtergrond vaak omhoog. Ze deed alsof ze uit een veel hogere klasse was dat ze kwam. En daar past het ook wel een beetje in. Want daar hoor je dan als vrouw natuurlijk niet de kosten winnen. Dus er zit wel een bepaalde strategie om achter waarom ze dat deed. Maar in haar boeken zijn de meeste meisjes en veel vrouwen zeer geëmancipeerd. Ja. Hoewel je dat vaak op eerste blik niet denkt of er niet uithaalt. Maar er komen heel veel vrouwelijke personages in voor die gewoon hun baan aanhouden. Of die carrière maken. Ja. Dus zo ongeëmancipeerd is ze niet. Nee, zeker niet. En dus vrij actueel dus het nou nog. Ja, absoluut. Want het allerlaatste nijs is, Karen Goed Nijserdij, komt een nijdruk, toch? Ja. Dus Karen, doe eens net met al die rommelmerken nog wat te snuipen op zekerboeken. Nee, maar dit is toch prachtig. En die nijse druk die wil ik natuurlijk om de verzameling compleet te maken. Ja. Ik ben wel heel benijd dat de zijden kousen van vroeger nog vervangen binnen door de nylons of de panties. Ja, in de loop van de tijd zijn natuurlijk heel veel uitgaven gekomen. Deze is uit 67, toen kreeg je weer een opleving, want er was net een musical gemaakt. Toen ben ik ze ook gaan lezen. Ja. Maar ze zijn omgewerkt omdat men dacht, meisjes weten niet meer wat zijden kousen zijn. Dan maken we nylonkousen van. Er komt echt hele naaie tekst in zelfs. Hele naaie dingen.
Nou, dat is in de loop van de tijd gebeurd. En wat ik heel erg jammer vind, is dat in de eerste uitgave, daar rookt Joop met de vriendinnen in het fietsenhok. En dat hebben ze eruit gehaald op een gegeven moment. De tantes thuiskinderen dat mag blijkbaar niet meer. Maar zo'n meisje is het. Het is een jongensmeisje. Nou ja, dit is de ode on Joop en on Sissy. En mensen die er nog meer van weten willen, die kunnen jouw biografie lezen. Die boeken wel lezen, zoals Sissy, hè? Dan kies maar op tour, maar die boeken. Op Rommelmarkt tour.